Onthutste reacties uit Vlissingen op een geheim rapport over wat er allemaal misging bij de bouw van de omgekeerde school. Het rapport is natuurlijk schokkend, want daaruit blijkt dat de gemeente volledig weg is gebleven van het toezien op die bouw van die school. Er zijn meerdere projectleiders bij betrokken geweest, die hebben allemaal of zitten slapen of zijn gewoon nooit wezen kijken. Het hele verhaal krijg je zo meteen. En verder. Gratis kinderopvang heeft veel voordelen. En hier moet ons kernafval weer decennia veilig zijn. Goedenavond. Er was onvoldoende grip. Er waren veel risico's. De verantwoordelijkheden waren onduidelijk. Bonnetjes en bijlagen ontbraken en het dossier was niet op orde. Je zou kunnen zeggen dat het rapport over de bouw van de omgekeerde school in Oost-Soerburg ronduit vernietigend is. De gemeente Vlissingen hield dat onderzoek jarenlang geheim, tot het van de rechter openbaar moest worden gemaakt. De nieuwbouw van de tweemaster Chameleon in Oost-Soerburg had een voorbeeld moeten worden van moderne onderwijshuisvesting. In plaats daarvan werd het project landelijk bekend als de school die omgedraaid werd gebouwd. Een intern onderzoek werd na 2,5 jaar geheimhouding kort geleden vrijgegeven. Veel te laat, vinden een aantal raadsleden. Dat rapport had gelijk op tafel moeten komen. En in het presidium, dat zijn de fractievoorzitters bij elkaar die regelmatig met de burgemeester overleggen, is het ook meerdere keren op tafel gezet. Waar blijft dat rapport? Dat vind ik onbegrijpelijk. Echt waar. En ook onverteerbaar. Ik vind de raad, al was het maar in een geheime setting, dat de raad geïnformeerd had moeten worden. In het rapport valt te lezen dat de gemeente Vlissingen vanaf het begin onvoldoende grip had op het project. De gekozen bouwaanpak was nieuw en risicovol. Verantwoordelijkheden waren onduidelijk. Toezicht en toetsmomenten ontbraken. Projectleiders wisselden elkaar af. Het dossier was niet op orde en belangrijke keuzes en betalingen waren slecht onderbouwd. Het leidde er uiteindelijk toe dat de school omgekeerd werd neergezet. Kennelijk schijnt het gewoon ontzettend moeilijk zijn om zo'n gebouw te bouwen. Met alle bouwkundige experts die er zijn. En dat vind ik wel, daar ben ik wel heel erg verbaasd en misschien zelfs verbijsterd over. Wat we ook vroegen, er werd altijd ontwijkend op geantwoord. Maar goed, dat zijn we gewend in Vlissingen. Dus in die zin is het een brevet van onvermogen. Het rapport is natuurlijk schokkend, want daaruit blijkt dat de gemeente volledig weg is gebleven van het toezien op die bouw van die school. Het is toch wat dat een conciërge moet ontdekken, dat de school verkeerd omstaat en nog te veel naar links staat. En dan denk ik, ja, waar is het toezicht geweest? Doordat het rapport zo lang geheim is gehouden, was er voor de raad geen enkele gelegenheid om het college daar kritisch over te bevragen. En dat gegeven valt niet bij iedereen even goed. Ik vind het echt een aanfluiting, laat ik het zo zeggen. En ik vind ook, dit is echt voor ons is het echt onverteerbaar. Het is jaren weggehouden bij de raad. En het hele gedrag wat ik heb gezien van de collegeleden tot nu toe in dit dossier, dan zeg ik, nou, daar zal een keer iemand de rekening voor moeten betalen. Dat men niet eens de spiegel wenst voor te houden. Hè, van jongens, wij hebben dit fout gedaan, wij hebben dat, of zij hebben dat fout gedaan. Zo en zo zit het. En dan zeg ik, dan moet je dan ook eerlijk durven aangeven. En anders moet je niet met zo'n rapport komen. Volgens het Vlissingse college is het aan de gemeenteraad zelf om eventueel stappen te ondernemen naar aanleiding van het rapport. Misschien dat in oktober bekend wordt wat de uiteindelijke financiële consequenties zijn en dat er dan een politiek stage volgt. De gemeente Vlissingen heeft gisteravond nog laten weten te hebben geleerd van het rapport. Of de gemeenteraad dat voldoende vindt, wordt dus in oktober duidelijk. Bij een steekpartij in Hulst is een man gewond geraakt. Het incident was gisteravond laat in een woning aan de Scottstraat. De gewonde is naar het ziekenhuis gebracht. De politie onderzoekt wat er in het huis gebeurd is. De gemeente Terneuzen heeft bekendgemaakt wat voor nieuwe burgemeester ze willen. De gebruikelijke dingen staan erin dat hij zichtbaar en benaderbaar moet zijn, maar ook dat de nieuwe burgemeester criminaliteit serieus moet nemen. Hij of zij moet ook zorgen voor goede onderlinge verhoudingen en beschikken over zelfreflectie, lef en incasseringsvermogen. Vanaf volgende week donderdag kunnen mensen solliciteren. En een succesprogramma op het Calvijn College krijgt landelijke navolging. Het kabinet heeft 16 miljoen euro vrijgemaakt, zodat alle middelbare scholen praktijkgerichte vakken op de HAVO kunnen aanbieden.
Met de nieuwe vakken werken scholieren aan echte opdrachten uit het werkveld. En het idee is dat door meer praktische vaardigheden op te doen, leerlingen beter zijn voorbereid op een vervolgopleiding. Jonge kinderen en gezinnen in Zeeuws-Vlaanderen hebben veel baat bij de gratis kinderopvang. Dat blijkt uit nieuw onderzoek. Sinds begin 2022 experimenteert de regio met die gratis opvang. Ruim 800 ouders met een kleuter op de gratis kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen deden mee aan het onderzoek. Ouders geven aan dat ze zien dat hun kinderen dingen leren op die kinderopvang. Dat ze met andere kinderen kunnen spelen. Het is een goede voorbereiding op de basisschool. Maar we zien ook dat het feit dat het gratis is iets doet in de gezinnen. Het is de financiële druk is minder groot. Het geeft meer flexibiliteit in je week, omdat je op bepaalde momenten ook je handen vrij hebt als ouder. Het zorgt volgens het onderzoek dus voor een gelijkere start voor de kinderen, omdat ze allemaal naar de opvang kunnen. Maar ook zorgt het voor meer rust en minder financiële stress. Het zijn geen verrassende uitkomsten, maar dat maakt het volgens de onderzoekers niet minder relevant. De vraag vanuit Zeeuws-Vlaanderen was natuurlijk... wij zien van alles, kunnen jullie dit ook met onderzoek onderbouwen? En dat laat deze vragenlijst en de resultaten daarvan heel duidelijk zien. Inderdaad. Wat we hopen en verwachten, dat we dat ook inderdaad zien. Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen laat in een reactie weten erg blij te zijn met de onderzoeksresultaten. In 2029 wordt landelijk de bijna gratis kinderopvang ingevoerd. De rest van Nederland weet nu dus wat het ervan kan verwachten. Er komt een strafrechtelijk onderzoek naar chemiebedrijf Sabieke in Bergen op Zoom. Het bedrijf heeft zich mogelijk schuldig gemaakt aan het lozen van PFAS in de Westerschelde zonder geldige vergunning. Het onderzoek komt er na aangifte door onder meer de Zeeuwse stichting Gezond Water. Goed nieuws dan voor de leesliefhebbers in Sluis. Na 16 jaar heeft de stad weer een bibliotheek. De oude werd gesloten vanwege bezuinigingen, maar nu is er weer geld. In de Biep is een plek om advies te krijgen. Er is een leeshoek voor kinderen en een zithoek. De huidige bibliotheek is een ontmoetingsplek, is een gezellige plek waar je graag naartoe gaat, waar je een krantje gaat lezen, waar je een tijdschrift gaat lezen en waar je gewoon lekker graag naar binnen gaat. De locatie is tijdelijk. Het plan is om over 1,5 jaar de Biep te verhuizen naar een multifunctioneel centrum. En tot die tijd zitten we gewoon gezellig hier. Straks in deze uitzending, er is een plek in Zeeland waar je altijd kan zien wie er van wie heeft gewonnen op het WK voetbal. En daar hoef je de tv niet eens voor aan te zetten. Dat straks, maar eerst de Covra. Die bouwt op hun terrein bij Nieuwdorp een nieuw gebouw voor de opslag van laag- en middelradioactief kernafval. Dat gebouw moet voldoende opslagruimte bieden voor de komende 25 jaar. Het is eigenlijk een grote dikke bunker, een betonnen bak noemen we het ook wel. Dit is het MOG, het multifunctionele opslaggebouw van Covra. Het gebouw is spiksplinternieuw. Ons werk hier bij Covra is te zorgen voor radioactief afval. Dat doen wij door het op te slaan in speciaal daarvoor ontworpen gebouwen. Dit is een nieuw gebouw en dat is ook voor nieuwe soorten afval die wij verwachten. En een van die afvalstromen is ontmantelingsafval en dat gaat in deze ruimte. En we hebben een andere afvalstroom, dat is het historisch afval uit Petten. En dit afval komt in transportcontainers. Deze transportcontainers worden hier ook het gebouw ingebracht met de vrachtwagen. En vervolgens gaan ze hier het gebouw in. Het gebouw is bedoeld voor laag- en middelradioactief afval. Dus niet voor hoogradioactieve splijtstofstaven uit de kerncentrale. Maar de veiligheidsmaatregelen zijn er niet minder om. Deze ruimte kun je niet betreden op het moment dat hier met afval gewerkt wordt. Dan is deze ruimte afgesloten en voldoende afschermend voor bescherming van het personeel. En hoe wordt er dan toezicht gehouden? Personeel is aanwezig in de controlekamer. Daarachter ziet u het loodraam. Het zit er nu nog niet in, maar er komt een loodraam wat voldoende afscherming geeft, zodat je door dat loodgras van 1,10 meter dik kun je dan toch het afval bekijken. En verder werken we met camera's. Hoe is dit gebouw beveiligd tegen bijvoorbeeld terroristische aanslagen? Nou, we zijn heel zorgvuldig met onze veiligheid hier in dit gebouw. Deze gebouwen hebben hele dikke muren, hele dikke deuren. En die dikke deuren zorgen voor stralingsveiligheid, zodat er geen straling uit kan. Maar die zorgen tegelijkertijd dat het niet makkelijk is om de gebouwen in te komen. En daardoor zijn we ook goed beveiligd tegen aanvallen van buitenaf. Ook van een vliegtuig? Een vliegtuig, daar zijn we niet specifiek voor ontworpen. Maar als je hier kijkt naar boven, dan zie je wel, het zijn heel stevige, robuuste gebouwen. Dus een stuk van de klap vangen we hier ook mee op. Covra is de afgelopen jaren flink uitgebreid. Dit gele gebouw werd neergezet in 2003. Dit blauwe gebouw in 2017. Het nieuwe zwart-witte gebouw moet eind volgend jaar klaar zijn, maar dat is niet het einde van de uitbreiding.
En ons werk is dus zorgen dat we voldoende opslagcapaciteit hebben om al het afval op te slaan. Er komt steeds meer afval bij, zeker als we nieuwe kerncentrales gaan bouwen. En dat betekent ook dat wij blijven bouwen aan nieuwe gebouwen om al dat afval een veilige plek te geven. De verwachting is dat er over 10 jaar weer een nieuw gebouw nodig is. Ja, het WK voetbal. Het heeft toch voor velen een beetje van zijn glans verloren sinds de uitschakeling van Nederland. Maar voor sommigen blijft het volgen van het voetbal een zeer serieuze bezigheid. Ben Thomas uit Biervliet heeft een bijzonder WK-ritueel. Op zijn erf zien voorbijgangers aan de vlaggen welke landen er op dat moment spelen. Eigenlijk is dat 25 jaar geleden begonnen, toen Nederland speelde. En ik kocht een aantal vlaggen van de ploegen waar Nederland tegen speelde op dat moment. En dat is eigenlijk zo gegroeid. En eigenlijk het ludieke eraan is dat wanneer een land verliest, de volgende dag hang ik altijd de vlag half stok. Dus ik kom er niet voor uit mijn bed, maar ik weet als morgens wel hoe het resultaat is geweest. Dus om 5:30 of om 5:00, dan zorg ik toch, nu met het licht is, dan zorg ik toch dat degene die wint dan van boven blijft en degene die verliest halverwege hangt. Inmiddels heeft Thomas 70 vlaggen verzameld. Alles is op alfabetische volgorde gesorteerd, maar er ontbreken er nog een paar. Nou, die Marokkaan, die heb ik nog niet. Dus als er mensen zijn met een Marokkaanse vlag, dan zou ik hem graag ontvangen. Ik krijg hem terug als het zover is. Maar die mis ik eigenlijk wel, omdat de jongens het toch best goed doen en ze raken ver. En misschien komen ze nog verder en die mis ik dan wel, want dan is het toch eigenlijk iets wat niet compleet is. Dus mocht je de Marokkaanse vlag hebben liggen, dan leent Thomas hem graag, zodat hij hem morgen op kan hangen. Vanochtend waren er verspreid weer enkele wolkenvelden en op Schouwduiveland en Tholen bleven die vrij lang hangen. Verder werd het weer een zonnige zomerdag met maar weinig wind. Morgen is het ook zonnig, 's ochtends is er weer kans op een klein beetje bewolking. Vrijdag en ook in het weekend meer zon en op meer plaatsen de 30 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Wil je meer Zeeuws nieuws en achtergronden? Kijk dan 24 uur per dag op onze site of in de app. Voor nu nog een heel fijne avond.